Goedemorgen, Sire. Goedemorgen, Zinka. Hier heb je alles wat er vanmorgen op pad is. Ja. Het is mijn eer dat mijn deurtje wordt. Ja, Izinka, doe maar. Mijn borst, mijn vlotte borst. Izinka, doe nou maar. Hey, ja, majesteit. De modekleur van dit seizoen is maximaal blauw. Maar na een paar keer wasken wordt dat blauw al gauw weer grauw. Ik zeg, een flamingo die kan zomaar uit de kast. Alleen nog de roze panthers reageerden enthousiast. En dan had ik jullie echt nog een aardige primeur. Ik zag 2 veren broodjes smeren efter moeders keukendeur. Wat doms leven. Ja, ja. Dit is nog een heitje van me. Zet de leste niet op een dwaals voor, maar de chip binnen oesel leef voor een koor. Nee. De 1000 pad mat nijers gewonnen, ha, want de alde die binnen keel. Bloedees. De struis vol verschoelen zijn sexy kopdiep in het zand. De lui